Willen we meer of minder vleenen bij Vleenbasis Ljouwert? Willen we meer of minder vrouwen in de politiek? En willen we meer of minder yield stekken in de Veensje? De Frieske Wieken, met Roelof de Vries. Vanuit de Huiskamer van Friesland is dit weer de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Hij went in Marsum en zet hem in tjenst in de gloedsoelest van de Vleenbasis. De Robin Hood van de Waadhoeken, Geert Verf. De volgende stelling. Zoent de F34 verleend Boppen Marsum hebben we in het dorp helemaal geen leven meer. Dat is wat genuanceerd. Ja of nee? Je mag let erop bij waarom komen. Nee. Vandaag in Zijt had Pieter Koblenz. Wij hebben uw eigen oorlogkender, de defensiespecialist Hajo Bootsma. Hajo, al dat gezeur hoe de loersoelest, dat verleden is gewoon hutnedig. Ja. Hij zwarge van Loppersum onthielpen alleen nog maar van vrede. Want waar had hij net burgemeester West? Oud-minister Hajo Apotheker. Voor jou de volgende stelling. Gemeenterietswerk is net sexy genoeg van vrouwen. Dat is het wel, maar dan moet er meer vrouwen echt dat doen. Het is nou een van de treien. Oh, dit gaat al dit gaat al. We komen hier aansletter op, dat beloof ik je. Maar dat is zo uitzoeken wat ik in nou deadline had, dus ik kan wel verder op trokken. Dit winnen mijn gasten en dit is de Frieske Wieken. De kans is groot dat de gemeente van Ljouwert instemmen zal met een extra bijdrage voor bouwwerk. Het moet in mei gebouwd worden op het oude huis de Tjerkhof en dan is je de hele simmer van alles te redden. Alleen gaat de gemeente Ljouwert, opdrachtjouwer en eigenaar van het gebouw, geen rekening houden met de bouwkosten. De bregen Spanburg en Kortste Tillen met de aquaducten worden. Dat is, dat wie het doel van de provincie. Maar nooit peteren naar Rijkswettersteed blijkt dat te duur. En dat wielst het betrouwen in Rijkswettersteed al net heel grut is in uw provincie. Zo is de bregen bij Twellegeer Hielendal stikken en die kan net meer makken worden. En is de tunnelbak in de Azzoon nog heel tijd net repareren. De politie had van de middag naar een stekincident in Zwergenbosk 3 mensen aanhouden. Het gaat om 3 mannen van 74, 60 en 43 jaar. Het gaat mogelijk om een ruzie tussen borrelen. 12 van de 3 mensen die het aanhouden binnen rekken echt verwoenen. Een van hen is al via met een ambulance. Geen gezellige uitgaansjoen, maar 4 reek- en brandwachtauto's. Club Zijn Nightlife in Ljouwert had een protesteer door de brand van Aroene Sneutejoen. De eigenaar liet weten dat zij en haar team nog heel tijd in shock binnen. Ze neemt het een enorme ramp. De eigenaar had nog geen idee hoe de brand correct ontstaan kon. Ja, dit wie een greep uit het nijs van Omroep Friesland deze week. We gaan even naar de wieken van uw gasten. Vreeg je altijd naar uw gasten, wat voor cijfer jou je hem nou aanroen de wieken en waarom? Geert Verf. Ik vond het een hele negatieve weekend. Ik jou de weekend een 2. Ja. En om reden omdat voor mij boppen ons, die 4 boppen aan, de ruzie tussen Trump en Zelensky. Eigenlijk ruzie, wie het eigenlijk net, dat weer meer een monoloog in te plak zetten. Voor de eigen van de wereld. Dat vond ik heel slim, dat wij samen elkaar omgaan. Want dat is natuurlijk geen goede geerwerk. En alleen nog maar een stukje geerwerk kunnen we hier uitkomen. En hoe is net? Nee, daar ben je vanzelf net vrolijk van. Hajo, hast je vrolijker cijfers? Hij hinkt een of beetje. Net, maar hij hinkt een beetje op 2 gedachten. Aan de ene kant heb ik een hele leuke week gehad, want ik hier wat Jiddisch. Dus dat is absoluut een zien. Het waar. Wie weer Jiddi? Nou, mijn dochter. Ja? Die weer Jiddi, zeker. En Hajo zelf. Applaus! Nee? Nou ja. Ik dat is hoe jong is het? Nou, daar hebben we het net over. Nee, hè? Oké. Nee, en de andere gedachte is wel wat een beetje daaruit voorkomt van wat Geert ik zei. De zoeken size op jou. Wel, je zegt nou dat Europa eigenlijk op eigen voeten staan had. En nou ja, daarin zeg ik iets van positiviteit. Iets wat al jaren eronder zit te komen op het vlak van Europese gearwerking in Amerika die een heel eigen paard Geert en Zelensky te plak zet. Nou in Europa dat betekent van misschien wordt het toch eens tijd dat we nou eens opkomen met de van uzelf. Goeie ontwikkeling. Nou ja, dat is een voorzichtige voldoende. Dus 2 gedachten aan de ene kant een rommel zien vanwege alle jidders en ik mijn eigen. Ja. En size voor het feit dat er toch er zit iets rond te komen, maar het is nog lang niet genoeg. We praten aan via de geopolitieke situatie in de wereld. Van de ene Hajo naar de andere Hajo. Maar Hajo Apotheker, wat voor cijfer jou deze weekend? Ja, een dikke plus voor mijn pakensisser, Beck West, Tiesje. Ja. Hij praat door zijn squallen. Hij gaat er nou op fiets heen, tol hier. Ja. Dus voortzet onderwijs. Daar ben ik heel tevreden over hoe het over had. Mooi. Maar ja, natuurlijk een beetje in de oren worden, maar natuurlijk somber vanwege
Echt de Nederlandse houding, dat het zo lang door het om mij elkaar even in 2-3 dagen even te zitten. Nou had het wel opreden, Joer, Skoof in het kabinet. Maar die hele weekend, dat had te lang door. Wij zijn een van de pijlers van Europa, daar moeten wij verster in wezen. En wordt dat dan een negatief of een goed cijfer? Ja, dat is natuurlijk somber. Dat is een 5. Okay. En privé is een 8. Oh, ja. Het idee van deze show is wel dat we vooral praten over Fries Knijs. Maar ja, we kennen natuurlijk net over de situatie in de wereld. Nee. Kunnen we er nog omheen? Hè? Ik krijg er zo nou dan wel een beetje pijn in de buik van. Je meek als ik het zei, hè? Ja. En waarom dan, Hajo? Bootsma? Nou, omdat het eigenlijk is al je record. Ik bedoel, we zullen op inhoren wie ze daar de boezem hadden. Dus het zal Europa en alle mensen om zien een financieel raadje. Nou, we hadden straks een goed defensie. Er is een hele grote rondvraag van defensie. Iets wat al jaren negeerd wordt. Dat record dus ik alweer. Of nou mooi loert is of dat het is mooi het inlevering van. Maar de hele geopolitieke situatie. Stel, Amerika komt mooi al je sancties richting Europa, tarieven. Dan heeft het consequenties. Wat wij betellen, het heeft handelsconsequenties. Daarmee wordt de wereld op inwoorden wie ze, naar mijn idee, toch echt wel op scherp zet. En je kun je afvragen, is het echt nodig? Wist ik bang voor een Tweede Wereldoorlog? Nee. Dat net? Waarom net? Ja, ik volg de politiek natuurlijk al heel lang. Ja. En ik vind echt dat wij weer omschatten. Doet wij zeggen dat de morgen verdwijnt in Berlijn. Toen dachten we, nou, dit is nou mooi. Nou is het duidelijk. Nou is de Oostblok en Midden-Europese landen komen bij de Europese groep. En toen waren we gewoon heel tevreden met dat Oekraïne een bufferstaat weer. En dat weer Rusland, dat klopt al hier in onze gedachten. En nou is het opeens, of dat alles nou zo verloren is dat we alleen nog maar bang zijn voor de Tweede Wereldoorlog. Dus we moeten gewoon op een nij even goed nadenken. Wat betekent nou precies Oekraïne? En wat is de toekomstige positie? Van wij moeten echt wat, een linie met Europa, moet echt zich verhouden met Rusland. Net alleen nog met Amerika. Wij zijn een Europees leger maar wij moeten echt nadenken. Ben wij nou alleen nog maar Chin en agressief? Chin die Oostkant? Of kunnen we daar ook uw staf verhouden? En dat is mijn ding waar ik nooit denk. Je klinkt misschien wel een echte D66er, Hajo, of net? Ja, hij is heel diplomatiek. Wat ik er wel als kanttekening bij zetten wil. Als je Rusland zien deze wel degelijk een agressor. Rusland valt een zelfstandig land binnen Oekraïne onder het noemen van dat je het eigenlijk bij us. En dit is een speciale militaire operatie. Het is gewoon keihard land afpikken en oorlog vieren. En daarmee, dat Poetin, wat hij al jaren zijn had, hij wil graag dat oude Russische Rijk waarom. Nou ja, en als je dat oude Russische Rijk waarom had, dan ga je door Oekraïne, dan ga je door Wit-Rusland, dan ga je door Estland, Letland, Litouwen. Via het net 2008 weer de inval in Georgië, 2014 de Krim. Hij wil alles waarom, hè? Nou ja, er gebeurt al jaren wat op dat vlak. En als Europa, dat je dat nou pas als een dreiging zegt, zo'n 2022, op het moment dus dat Rusland Oekraïne binnenvalt, dat vind ik relatief naïef. Maar ben je dan al hier voor meer yield in defensie? Het is natuurlijk begonnen in 2014, maar die Krim. En toen hebben we zo'n van, dat lijkt er wat zuidelijk, dat is nog net het is eigenlijk al eerder begonnen. Het is in 2008 begonnen op het moment dat hij Georgië binnenvoert. Des te meer argumenten wat ik wij hebben natuurlijk vissen te let een Europese strategie betoond. Daar ben we nou pas mee dwaande. Dus meer yield in defensie? Maar net alleen nog. Nee. Echt strategisch nooit denken. Wat zou nou het eindplaatsje wezen kennen? Geert verder, vind dat ik? Defensie is een middel. Nee, ik zie wat Hajo zo niet zo. Wat ik mist heb in Europa is eigenlijk contactziekje met die vijand. Met Rusland in ieder geval, met Poetin. Dat heb ik mist. Daar hebben we wel moties west van in de Tweede Kamer. Maar die heb ik in schijn van kans gekregen. En daarin heb ik heel graag willen dat Europa meer initiatief nam heeft. En nou plotseling, nou door Trump het en nou willen wij alle jaren dat hier wij volle jaren doen. Maar nou even waarom wij de gevolgen van Nederland, maar dan specifiek nog eigenlijk van Friesland. Ik zou dan onder oren naar Defensie en de Vleenbasis Ljouwert. Vinden jullie dan dat de Vleenbasis Ljouwert uitbreiden worden, Mat? Op de korte termijn moeten wij kracht ontwikkelen met de Europese landen. En dat budget wat voor Ljouwert, dat kan net oors. Waarom kan dat net oors? Nou, omdat er maar 2 bases binnen in Nederland. Volkel en Ljouwert. Ja. Je zelf? Nou, wij hoeven op korte termijn nou net uit te breiden, maar wel maximaal oefenen binnen de mogelijkheden die er binnen en die mogelijkheden binnen er.
Dus dat mag ik gewoon kennen. Ja, en daar komt Maastricht zo specifiek op, waarom natuurlijk. Maar hij dan niet, maar Nederland meer yieldstack in defensie? Ja, Nederland met meer yieldstack in defensie. Maar als het specifiek gaat door de vleerbasis Ljouwert, moet u uitbreiden worden. Dan zeg ik nee, dat net. Je moet er volle meer spreiden door heel Nederland heen. Want je gaat dus nou, wat apothekers zei, ja, 2 basis. Ja, Volkel, ja, Ljouwert. Nou, dat is natuurlijk wel heel makkelijk van je vijand. Je gooit 2 goed plaatste raketten en een Nederlandse luchtmacht laat op zijn god. Dat kan natuurlijk net de bedoeling zijn. Dus je moet dus een uitbreiding van basis. En dat betekent dus ook dat je loert en vluchten spreiden matten. En dan maak je Shen in de rest van het land. Ja, maar ook zelf dus die collega's die je vrienden week aan tafel, die zei dat zo. Ik wil mooi vinden als we iets pacifistischer opstellen en hoeft net per se meer yield in defensie te stekken. Misschien een hele ideologische instelling. Defensie, dat is een middel. Maar het grote ding is in mijn eigen. Europa moet zelfbewustzijn ontwikkelen. Wij moeten gewoon de plak innemen. Het kan net zo wezen dat we 80 jaar lang afhankelijk zijn van Amerika. Dat is net de verhouding. Wij zijn een zo'n groot continent, groter dan Amerika, groter dan de Verenigde Staten. Dus daarom alleen al maar goed nooit denken, wat budget dat nou? We hadden verder nog over de Loertsoelest en het eventueel uitbreiden van de basis in Ljouwert of net. Nou, even heel lokaal politiek nice. Tineke Schokker wordt namelijk waarnemend burgemeester in Tjextradeel. Ze is de tijdelijke opvolger van Jeroen Gebben, die directeur is van de veiligheidsregio Friesland. Hij betekent, bist teleurgesteld? Teleurgesteld? Nee, ik gun Tineke Schokker dat. Gaan ze net bellen? Ja, ze weten dat ik op mijn zonderste naar Waardhoeken en waar is Friesland, ga ik mijn rondje in Friesland al maken. En nou volg ik mijn graagte waar nou even tijdelijk die plak in neemt. Maar één ding, hè, waarnemer is net, dat is een gewone burgemeester, alleen nog tijdelijk. Dus mensen denken altijd van, nou ja, dat zal even wat minder wezen. Dat is net weer. Maar het is volgeer dat burgemeesterschap. Nou ja, Simon, denk ik. Dat zal wel nijen wezen. Ja. En volgt die maat binnen bij verkiezingen. En die Rie had zijn agenda. En die Rie die wil nog wat doen in het laatste hier van deze periode. Dus dat is heel mooi voor mensen die ervaring hebben. Dat had zij. 8 jaar deputaire was. En zij is hier in Vlieland. Dus mooi. Dus we kunnen je niks negatiefs zeggen over Tineke Schokker. En ook net over het Tjextradeel. Alleen nog zien natuurlijk wel fuseren met mij achtkast van en dan te deel met dongere deel. Maar dat is net bad. Want? Nou, het was sterke gemeen. En die hoeken werd sterke gemeen Nederland binnen. Het is een hele warme vrouw voor dat plak. Ik dacht, toen ik het lees, dacht ik echt, Beppe had een plakje van. Ja, zo komt ze een beetje oer. Dat bedoel ik echt net disrespectvol. Maar ze het mooi Haio-boos, maar dat is het. Beppe vergelijk met Tineke Schokker? Ja, perceptie. Zij is ook Beppe, dus denk ik. Dus 22, dus... Het is in elk geval een vrouw. En dan denk je, wat maakt dat nou iets? Nou, minister Judith Uitermark van NSC van Binnenlandse Zaken had oproepen om vrouwen om meer de politiek in te gaan. Bij de verkiezingen in 2022 zitten er 34% van de vrouwen in de gemeente. Ietsje meer dan 4 jaar daarvoor. Waarom, apotheker, is het zo belangrijk dat dat cijfer omheen gaat? Nou, omdat het voor iedereen, voor BN en voor de bevolking en de krantenlezer en ook voor de onderwerpen zou het heel goed wezen dat natuurlijk een RIE, dat is een volle democratische, betekenisvolle instituut. Daar moet er gewoon ongeveer 50-50 wezen. Dat is heel goed voor de verhouding, voor de manier waarop de onderwerpen behandeld worden. Wijnen, dat is net alleen nog natuurlijk voor de bouwbedrijven. Dat is echt, wat was dan met die benen? En is een huis krijgen en waar dan? En hoe doen we dat met je gezin? En hoe wie dat in Jumtiet? Het is alleen nog maar groeit, maar heel langzaam. Van 20 tot nou 34%. Ja, en dat wie net zo dat je dan in Sliervol in de gemeente die als een vrouw... Ik vind het echt vanuit, laten we zeggen, de talentscouting. Als er 100 mensen binnen, dus 50-50... dan zitten er allemaal goede krijven in die beide groepen van 50 man. En dan moeten we daar uitzieken en de vrouwen moeten gestimuleerd worden om weer naar een ier te gaan. Dus eigenlijk is dit de outrap van de Riersverkiezing op 18 maart in Nijhier. Dus ik zou zeggen, het is zo wichtig om nooit te denken en te beslissen over die gemeente. En er ben natuurlijk best op een heel soort plakken. Tinko Zuidwest, Partij van de Arbeid, Marijke Roskamp, vrouwelijke fractievoorzitter. Sunna Ljouwert hast op bij meerdere partijen, D66, CDA. Vrouwen op cruciale posities. Vrouwen op cruciale posities. Maar juist daar werd in het college van Ljouwert Big Leagues 1 vrouw, Nathalie Kramers. En dat, eigenlijk is dat gewoon... en hier aan tafel? Ja. 4 oude witte mannen, hè?
Ja, maar dat heeft zelf weer nog. Ja, dat is het beleid van Omroep Friesland. Dat is natuurlijk het witste bolwerk. Dit we maar. Dat mag dus zelf weer aan. Wij binnen wel heel druk met Waandi. En net alleen van de Friese Wieken is al een vrouw. Dus net alleen nog vrouwen. Het is echt een kans voor politieke partijen om het even breder te beschijnen. Diversiteit. En hap dan maar de hoop. Die heb ik installeren in Zuidwest-Friesland als jongste lid van de RIA. En dat weer een talent. Dat sjost in één keer. Nou, dat stimuleren. Ergens beginnen, verder gaan. Zo is zijn eigen dochter onraar om in de politiek te gaan? Nou, ik heb wel eens zo'n van, waarom heb jij bedrijfskunde gestudeerd en niet bestuurskunde? Nou ja, los van het antwoord, maar zij heeft orentalent. Dus zij is meer van adviseren, zakelijke transacties. Ja. Dus en een gemeente is, daar mag ik wel een beetje geduld voor houden. Ja. Maar ik ga zelf bij een vragen. Ik had toen bij in de klas zitten, dus vandaar dat ik haar goed ken. Wat denk je dat ze zijn had in de politiek in of net? Waarom ze die keuze uiteindelijk net maken had? Nou, dit van sneller tot conclusies komen, sneller adviseren en reacties krijgen tegen het stroperige. En misschien ook wel een beetje, dat mij net een argument wezen, maar dat wie bij haar wel zag. Dat natuurlijk weet van, ja, al dat gedoog eromheen. De kranten en de bedreigings. En dat had ze allemaal mooi maken. Nou, het is al lang het antwoord net, maar er komt er wel een beetje op del. En ik vond het wel mooi, het laatste wat ze zei. Het korte antwoord is nee. Wat niet wegneemt dat ik hoop dat de politieke arena meer humana, van alle kanten bekijkende, verbindende Hajo-apotheker geesten zal verwelkomen. Dus hij staat bellen. Ja. Nou. Poeten daar om. Ja. Maar wat dan leefde dit toch? Dat is toch mooie woorden? Ja, dat klinkt natuurlijk. Dat is toch mooi? Ja, ik vond het wel een hele mooie woorden. Mooi. Oké. Ja. Maar nog even ter afsluiting. Ja. Wij hebben een vrouwencollegehand in met name Deel. En dat functioneerde perfect. Hebben we enorm goed met elkaar werken. Dus ik zou zeggen, dat kan volle meer. Maar met name Deel is nou wel opheven. Ja, dat is opheven. Maar goed, dat weer toen. Maar eerst hier van Waardenhoek, wie maar in je man. En voor jou een vrouw. Ja. Binnen in de kleer voor. Ja. Een bak mayonaise. Ja, we beginnen met vrolijk nijs. Want mijn vraag aan jullie is, aan jullie alweer, hij en Wollers nijtocht aan jullie naar liddenskip. Ja. Ja? Maar ik hoor jullie digitale naar liddenskip. Ja. Ja? Hoe dan, Gisherf? Nou, ik heb eens een jong bij wennen en ik denk, oh ja, dat is iets wat ik goed regelen moet. Nou, tot Safia ben kamer en dat verder moet er nog gebeuren. Ga je dan wat regelen dan? Nou, mijn vrouw weet wel wat wacht worden, maar verder ga ik nog niks. Het moet nog even beter regelen worden. Maar dat is wel heel wat, want uit een recente campagne van de Oerriet om mensen van de bewuste match, dat bleek dat 84% van de mensen daar nog nooit een nijtocht had. Dat wil hij op tekenen? Nou, die technische dingen net. Nee, hè? Nee. Dus vrouw of dochter... Nou, dit is het budget van mij heel wat. Ja. Wat is nou de budgetting geweest in die Libben? Was dat die al jaar dien haast? Tuurlijk. Dat begint het mooi. Maar het probleem is dat als mensen versterren en de wachtwoorden en codes van social media dingen en et cetera, dat die alleen net bekend binnen. Dus dat je dat eigenlijk net opheffen kan. En dat kan wel vervelend werkje. Ja. Dan worden mensen die verstoren binnen nog feliciteren op Facebook en zulke dingen. Als je iets regelen al, Hajo? Misschien hier die westen, best dan maar je 40 worden, dus dat scheelt. Ik heb een documentje, ik lees helemaal alle wachtwoorden. Ja? Jazeker. Nee, ja, ik wil zeker altijd zijn van ik daar ben, dan ben ik voort. Dus de oefening en verstrooien en de digitale nalatenschap kan delete worden. Ja, oké, maar en er is iemand die wit werd dat dan zit? Nee, dat nog net. Oh, dus het is dan helemaal regelen. Dat komt nog. Kun je het mij vertellen? Nee. Oh. Het is wel goed als dit vrij, want ik heb een vriend die zit ik mooi in het zelfschap van Massum Schiertnis. Die een heel stukje Schiertnis van Massum digitaal opslaan. Daar kunnen we net meer bij. Nee. Het is voet. Hij is verstoren en het is voet. En dat is natuurlijk weer zonde. Dan denk ik, ja, het is regelen moeten. Van nou zie je hem de wachtpunt Trojan aan. En dit is weer de dochters, denk je? Jawel. Ja. Maar ik heb wel best. Ja. Hoe de feestjesprust, hebben we natuurlijk al gehoord. Die hebben op het laatste moment toch nog bezwier onttekend. Dat zie je in de komst van een opvangcentrum van vluchtelingen bij de Vleenbasis. Nou, wie het al een heel soort gedoog. En liep het er eindelijk op dat het Safia weer. Maar nou toch nog wel dat bezwier. Hajo, Bootsma. Wist ook waarom de Vleenbasis nou toch nog op het laatste moment bezwier onttekend had? Ja, dat weet ik. Het laagste erbij. Nou ja, het is wel een nieuwsgierig vraagstuk voor zelfs, omdat er een hele discussie geweest had. Ja. En de gemeente Ljouwert die zei van, ja, we weten net waar een bezwier ondertekenen is. Nou, het klopt, het is nog net motiveerd bij de rugbank. Ze zei van, we doen dat pro forma, zodat ze het letter invullen kunnen. Zij zitten, maar de vraag van, kunnen wij nog gewoon
dus dijstige operaties doen als er een opvang is. Nou, daar hebben ze gesprekken onderhand, er zijn tassissings op die. Alleen dat hebben ze kennelijk nog net zwart op wit krijgen. Zodra ze dat zwart op wit krijgen, dan is ze prima. Maar het gaat erom, die opvang die zit er voor 15 jaar. En na die 15 jaar maar het voorbij wezen. Maar de gemeente Ljouwert dat zijn, en het Koolhaard zijn, en ik de Veensje. Ja, als we een goede gebouwendeel zetten, dan willen we daarna er toch wel wat maar kennen. De vraag is wat? Geen permanente bewenning zou de Veensje. En daar gaat het om. Het gaat om dat ene wordt, of die 12 worden, permanente bewenning. Als dat er al is klaar, is bezwierd wordt. Zo heb ik het. Ik heb van de weekend nog praat met een van de fans die had mij dat ik verteld. Nou, mooi dat het in elk geval klopt dat hij of zo uit, want dat is wel heel belangrijk. Maar ik moet wel zeggen, als ik even daarvoor maat, ik vind wel dat de fancy zich een grote broek onderloopt, is maar in deze. Want het valt boeten de loodskantoren van de Vleentuur. Er is geen enkele beletsel om daar te bouwen. Nee. Het valt correct in de ronde van het grondgebonden geluid. Ja. En ik denk, daar moet de gemeente een hogere waarde voor vaststellen. Daar ben ze het door eens. En dan denk ik dat Defensie dan bang is om naar de toekomst op slot te worden. Terwijl we hebben, ik zie een steek voor die 2300 zat, die zullen er bij jou bij komen. Hè? Dan krijg je eerst die geluidscontourenkaart, die scoten op, maar die komt nooit. Nou wordt het al heel technisch de game aanstaan, want dan ben ik maar die komt nooit op die locatie van die rol. Dus ze zijn net beperkt in de toekomst. Okay. Het is wat tijd van de vraag van Den Haag. Die komt deze week van Hap te Moede Hoop. Wien kijkt al eventjes oer. Hij maakt het in botzwargen over de bereikbaarheid van Zuidwest-Friesland. Terug het gedog maar de tunnel en de bregen over het Prinses Margrietkanaal. De vraag uit Den Haag. Rond de weken woe ik daar dan een kamerdebat over had, maar helaas kreeg ik van de coalitiepartijen te weinig steun. Alleen nog BBB steunde het fysiek wel, maar de andere drie partijen net. En ik vind dat het heel gauw oppakt worden moet. En ik denk eigenlijk ook dat als dit in Amsterdam gebeurt weer, of in Utrecht, dat hier al volle jaren maatregelen troffen wien. Wat denken jullie? Ontje? Is het maar? Ja, tuurlijk. Oh. Het gelijk, dat is ik zo. Maar, ergernis zelfs. Nou ja, ik vind het wel een ergernis. Ja, ik vind het echt wel schandalig dat dit net een debat was had en dat alleen nog BBB en Partij van de Arbeid GroenLinks hier de hand voor op elkaar krijgen. Ik snap net dat een partij als de VVD, ik net Madeleine, de minister van Verkeer, hier op het matje roept. Het kabinet van elke regio telt. Ja, nou ja, en bedenk ik dat de oreninfrastructuur daaromheen, daar had je 2 oren bregen, de bregen tussen Jersum en Akkerum. Die is al heel wrak. Er zit al een stopjacht. De oren bij Spanburg. Nou, daar zit ik al een gewichtsrestrictie op. Nou, ik ben lees hoe die hinnefiets bij Twellegeer. Nou, dat is echt net een fatsoenlijke bregen meer. Die infrastructuur, die wankelt. Daar moet je debatteren. En dan moet je zeggen, hoe kun je ervoor zorgen dat die investering in die basisinfrastructuur die je nedergaat, naar voren helpen wordt. En dat ze daar naartoe praten willen. Dat het dus alleen nog bij BBB blijft en de Partij van de Arbeid GroenLinks. Dat vind ik echt een zeer miste kans. Ja. Minister Apotheker, hoe kan dat er dan net op praten wordt? Dit is natuurlijk ook een kwestie van welke prioriteit en hoe kies praten met Rijkswaterstaat. En dat is net een makkelijke partner om mee om te gaan. En het is echt een kwestie van noordelijke en provinciale politiek. Wij hadden er nou over, maar het ben natuurlijk al jarenlang orenprojecten geweest die volle wichtige wien in de aandacht om miljoenen voor te vregen. Dus ik denk dat er echt een switch komen maar naar die middelgrote projecten en die middelgrote problemen. En die had Zuidwest-Friesland, dat is weer. Ja, absoluut. We zeggen het echt natuurlijk bij dat waterronde en dat viaduct tussen Jouwer en Snits. Dat maandenlang onnedig wie dat een gedoog en met bureaucratie en de ene ingenieur naar de oren. Maar dan moet er een keer een provinciaal bestuur wezen en nou dat wordt zo. We beginnen naar het onderwerp waar Geert Verf ik voor tafel schuld is. Begin april is er een grote oefening op Vleenbasis Ljouwert. De dag onder de naam Ramsteinvlek 15 London om mij. Geert Verf door 16 invaarde omwenners van de Vleenbasis, wenners zelf in Marsum. Om volgt bij de door in hoes te vallen. De wut na de oefening, die kans is heel groot, haast net meer vleien. Lokwenske. Ja, nou ja, dank ik wil dat net in ontvangst nemen. Nee? Maar nee, want wij zijn net zien het oefenen op een Vleenbasis. Nee. En dat zou natuurlijk heel stom zijn. Zoals we zeggen, nou moet het echt gebeurd wezen. Aan de andere kant is het wel zo dat deze oefening, die neemt misschien wel 3/4 van de vliegoefenruimtes is, maar die de Vleenbasis heeft op ierbasis. En dat komt met name door een soort tastel, maar zeker omdat het let op een jong vleien wordt. Hè, dan telt het 10 keer af zwieren als een vlucht door. Dus dat zit hun geweldig dwars in de keel natuurlijk. Ze beperken zichzelf er enorm in. En dat hebben ze zelf net gepland, dus ik NAVO gestuurd. Dus je moet er slimme oplossingen voor komen om te zorgen dat toch de overheid van de piloot
nou ja, op gang blijven kunnen. Dat ze goed oefenen kunnen. En die ben er. En ze hebben begelijks nog 3 weken jongensvliegen. Hij is in het varien net dienst. Hij is er wat loos om te opsparen. Om dat nou in te zetten. Is nog eventjes voor de duidelijkheid voor de mensen thuis. Eerst even naar die oefening. De 31 maart begint het. Door het dik 2 weken. Ramstein-Vlek. Wat is dat kijk voor oefening? Ja, de Master het is een hele grote naveoefening. In het vliegen of oriëren hebben we hier Frisian Flag. Dat is een grote oefening die eind vanuit Ljouwert flying wordt. Ik eigenlijk in dezelfde setting. Alleen deze is nog groter. Deze die rucht het hem echt op internationale gearworking, maar nog meer landen. Daar toch raad je die vlingers volle beter oefenen op alle scenario's die er nou liggen. Waaronder jongslin als het donker is. Nou ja, een van de dingen die bijvoorbeeld nou oefenen wordt, is hoe ga je om met een ballistische dreiging en een onval met drones. Ja, ballistische raketten. Israël is begint het hier, ik onval terug Iran, maar ballistische raketten en maar drones. Nou, zo'n soort onval, dat ben je aan het oefenen. Wat kun je daar zien van? Nou, dat gebeurt net toe daar. Nee. Een van het warpen die de soort les hebben, daar komt ik waar Geert verder is Massum. Dus daar wienen we deze week even maar je eigen wander. Even iermoeien. Dat is verschrikkelijk. Ja? Ja, dat hier net wezen maat hier. Ja, het lawaai en zo. Ik vind altijd wel dat ze mooi geluid hebben. Omdat het zo luid is. Ja. Het is te luid. Dan is het een overdovend lawaai. Als jij je oriënteert, dan kom je bij een luchtmachtmazes te staan. Dus dan moet je niet zeuren. Ik ben hier al mooi koft. Ja. Maar dan jij je gewoon niet meer. Nee, blijft dan, nou, je erg in ieder geval niet meer doen, hè? We weten wel dat we die vlingenbasis hier net bij krijgen. Nee. Dus, en misschien nog toch maar een beetje die dreiging van Boetenau. Nou, ja, dat is natuurlijk, dat speelt wel mooi vanzelf. Het is een rare tijd momenteel. Ja. En als ze ons leger en luchtmacht willen aanpassen naar Europese standaards, ja, dan moet je toch wat doen. Ja, natuurlijk. We zien allemaal het belang en niemand weet waar het heen gaat. Nee. Dat is het moeilijke. Je kunt niet zeggen van ja, nee, dat zie je verkeerd. Maar je vindt het nog wel heel wichtig dat die vleenbaas hier is? Nou, ik heb wel mijn twijfels hoor, maar op het heen is het misschien wel weer, het wordt weer een beetje actueel, hè? Ja. Even voor de duidelijkheid, Geert Verf. De bist net zien de vleenbasis. Absoluut net. En bist geen pacifist. Absoluut. Ik ben zelfs zo'n van beroepsmilitair. Ik ben zelfs binnen op grond van de vleenbasis Twente. Dus het belang van de defensie en de vleenbasis, dat is er. Was mij maar de paplepel ingegeven. Ja, precies. En ik moet zeggen, toen ik in 1980, want toen stapte ik in de commissie Loodsinder om die aanbraakdreiging te keren. 44 jaar. Toen hier mijn mem, die hier daar een heel soort les van. Dat we gewoon wel zien de lijn van de familie in. Maar dat deed ik net zien de vleenbasis. Nee, ik vond het schande dat er 124 wenningen aanbrussen worden moesten. Oh ja, hoe slim wie dat? Dat die mem leuk weer? Nou, die had een jaar lang mij, dat mag ik nou wel vertellen, die had een jaar lang net mee bij me geweest, want die kon het net zetten. Die had er een hele tijd van hoor. Die zegt dat ik antimilitaristisch wandel weer, dat wie net zo. Nee, ik ben altijd op ziek geweest, hoe kunnen we beide belangen heen gaan? Kies dus eens mooi nemen naar de Loertsoelest, want in het verleden hier is de F-section, nou was de F-34. Hoe slim is dat? Nou, heel slim. Wij wisten wel, de F-34 maakt het meer lood. Dat waren in het begin wel een beetje tenietdienend door de defensie. Want het valt wel mooi, het is wat meer volwassen geluid. Zal je nog een voorbeeld lood jij dat toen? Ja. In 2016 hebben we minister Hennis, Gerard en ik hebben minister Hennis gevraagd, kun je net wat daar stellen? En dan komt we tot die verbazing, zei ze, ja, dat doen we. Dat voelt toen mooi, dat we net zo'n groot verschil. Nou, dat blijkt dat het volle slimmer is? Ja, nou is het volle slimmer. Maar één startende F-34 maakt het liekere volle lawaai als 5 startende F-sections bij elkaar. Ja. Een landende F-34 maakt het lieke volle lawaai als 20 F-sections bij. En wat doet dat lood dan maar je kun je er lood hinder van groot problemen van krijgen, schade? Ja, dit is de gemiddelde startniveau is 110 en 111 bij de decibel, dBA. Bij de wenningen, daar ben de spieken van 115 tot 120. Als Bopper de 110, eigenlijk zou het een audioloog Bopper de 110, dat moest voorkomen. Dat is schade krijgen. Bopper de 115 heel dal, maar dat is maar een paar seconden inblouwen. En Bopper de 120 is maar 1 seconde of zo. En dan heeft het op blijvende gehoorschade. En die F-34 maakt het meer lood dan dat. Dus je maakt het lood, werd toch schade krijgen. Dat zou kennen. En eerlijk zijn, dit is wel alleen nog Massum Jelsem. Hè? Nergens oors vindt dit. Ik net bij die oren plakken in Nederland waar een vleenbaas speelt. Er is nergens een plak in de wereld waar de bewenning zat dicht op een militaire vleenbasis is. Nou, opzouten maar die vleenbasis, Hajo. Ja, dat kan een politieke keuze wezen.
Nou ja, als het zwaar gaat van gehoorschade, dan kun je toch en je kunt mogelijk ergens doorverlenen. Hoe zit het daarin? Het feit dat de F-34 een soort herrie maakt, ja, dat is een gegeven. Ja. Er is hier een vleembasis, dat is een gegeven. En er wordt natuurlijk al, zo'n de 12 Wereldoorlog weet je flying. En dat lawaai, dat is natuurlijk altijd meer worden. De oude Starfighter, die maakt ongeveer volle herrie als de F-34 Minder, iets minder, maar goed, die maken best een soort herrie. En qua F-16's is er natuurlijk welke heel veel wat dan hoe eigenlijk de Starfighter? Welke iets al? Die heeft van 64 tot 78. Oh, okay. Maar 14 jaar weer een heel slecht tas. Het heeft gewoon een heel soort impact op de omwoners. Dat kun je gewoon net ontkennen. Aan de andere kant, ja, er is ook een belang voor het verdedigen van die lonen. Dat is wat Verwijk zei. Dat jij bij een heel soort omwoners waarom. We binnen het in de basis. We willen wel graag in contact blijven hoe het loopt en hoe kun je voorkomen dat er oerlijst is. En als er oerlijst is, help u doordat we het hoort. En dat vind ik een voor terechte vraag. Ja, in de laatste het is natuurlijk wel weer wat Geert Verf zei van. Er is geen één plak, zat dichtbij zo'n grote stad, waar dat is. Dus die problemen worden alleen maar groter. Maar die mensen moet ik net klaaien, want die mensen wisten dat. Jawel, maar doe de steeds wie de Westeinde. Dat wie een kar van daar hier. Wie ken jou het, ja. Maar dan hingen we nog net het besef. Jongens, dat kennen het. Over 20 jaar dan wordt dat een groot probleem. Belgaard, die stie al op de plannen, doet er steeds. Het noorden van nee, maar dan nog steeds, die mensen hier in de cel wenen, is toch een eigen keus? Ja, maar dat is het makkelijkste. Ja? Waarom is dat makkelijk? Nou, en dus de tijd van, en doe er steeds met de wederopbouw. En gezin, en jou als haardster ontwikkel je. En wenningen aanbieden die nog betaalbaar binnen. Westeinde, Wiesaanwiek. Ja. Dus dat is een middenklasse wijk. Hoe vaak ga je dat jet geeft verder? Het is opmerking van, je begint er toch zelf in, je is je eigen kaart. Ja, natuurlijk, heel vaak. Maar als je dan denk ik zo van, dan geest ergens wennen in. Er is een rijwielzaak naast en die heeft een Solex. Denk, geen probleem. Even later heeft hij een Brommer. Nou heeft hij een Harley Davidson. Het schaalt wel op. En dat moet even in perspectief zijn. En dan mag ik zeggen, ik heb respect voor de omwonenden van de regio, want die hebben een heel soort lood te dragen. En over het algemeen, door ze dat verrekte goed, wordt er eigenlijk relatief weinig klagen rondom de vleerbasis. Volk begelijksmeer, terwijl die volop minder vluchten heeft. Wij hebben de internationale oefening, het Volkelnet. En de wutje relatief wat dat betreft weinig klagen. En dus er wennen geen zeuren hier om hoeveel want jullie zijn trouwens van al je papieren. Ik weet net of het een keer door de meldingen onderhoren. Hoeveel meldingen komen er eigenlijk van klachten? Wij hier maar in de F-16-periode 400 meldingen het laatste jaar. Hè. Dat is toen de eerste F-34 kwam. Toen we maar gemiddeld 12 vluchten van de F-34. Toen hadden we 2000 klachten in het eerste jaar. Dus wij schrokken dus wel dat we een gigant, hè, dat we een viervoudiging. Inmiddels is het wel waarom. Het is denk ik nou op het niveau van ongeveer een 1000 klachten per jaar. Ja. Dus het stabiliseert zich wel weer wat. We hebben één geluk, het jongensvleem, dat hier wat 10 weken maar de F-16 en maar de F-35 is dat ongeveer 4 weken. Daar kunnen ze maar voldwan, omdat die oren helden wordt vloeien in de vliegtuigsimulator. En de jongensvluchten zorg ik voor een heel soort hinder en dat is nou beter van me. Ze ben ik er binnen. Eigenlijk is het niet genoeg het zien en jongen is klaar. Dus dat is juist ik mooi de F-35. Als er slim mee omgeest, dan kist nog wel wat balans weer omkrijgen. En er moet er echt een goede communicatie wezen. En ik denk dat we dat wel aan moeten. Dat Defensie heeft daar wel gevoel voor. We hebben het zelfs nog mooi maken. Enorm in gooit. 30 hier ben wij nog, ik geloof, TR naar Villa Franca geweest. Ja, maar vanuit die commissie, Verona. En net alleen nog dat weer natuurlijk een soort illustratie. Maar er komen een goede rapporten de winder en weer mooi oorlog is. Dus dat helpt het al je net, maar wel dat die praktische kanten, wat zou beter wezen, wat kan wel, nee, wat ben de tijdvensters. Je zegt wel in het rode tiert hinnen dat de luchtmacht beter is, en zeker ik vanuit de vleerbasis, dat er volle beter communiceerd wordt naar de buurt daar. Daarmee wordt dat badschip, wat ze jou echt net leuker. En dat is wat je altijd wil vernemen. Bij omwenners en ik in de commissie. Dat is begrip kweken, maar dat bedoel ik precies niet van. Het badschip is ik net fijn, maar als je daar op koop dan nemen. Nee, maar als je daar iepen hoe communiceren, dan verneem je wel, en dat zul je dus ik wel in de klachten om, dat we het, accepteren. Maar nou vliegen ze ontjelven tolven s'nachts in die oefening, maar de Rijmstein vleggen. Nou ja, in dat geval horen met uitloop tot jelven tolven. Uiterlijk jelven tolven, waarom? Dat is let. Waarom maakt dat zo let?
Omdat ze bij nachtoefening moeten bij het zuster. Ja. En ze oefening vrij let. Deze oefening is let. Je hebt het hier het is april dat ze vleenen. Nou ja, reken maar uit. April dan ken ik jongens al een rondje fietsen te jongen oer haast. Ja, en maar dan is er no voor een laatste sortie omdat ze bij nachtvleenen moeten. Ja. Sortie is landen stijgen. Ja, sortie is landen stijgen, klopt het. Maar de tocht ik wel toen ik dat lezen, ze willen dan in april die oefening doen. Ze willen bij nacht verlenen, omdat het donker wezen moet. Dat stapte ik. Ja, dat die de volgende vraag inderdaad. Waarom doen ze dat dan in januari? Want het is petit donker. En dan is petit vleenen en kies meer vluchten van. Want nou ja, er is dan weer een bepaalde formule, werd er ook dat jongvleenen, maar je daar toch minder vaak dan hoe dijsvleenen. Dus het kost het je meer vluchten. Net al te technisch worden nou. Maar waarom doen ze dat in januari? Dat is toch. Ik dacht dat is heel dom, Gitverf. Nou, qua planning weer de volle beter west in januari te doen. Maar ze hebben natuurlijk een planning maar 15 landen. Ja. Dus dat is moeilijk om wat te vinden. De Frisian Flex die rond deze periode. Dus wat dat betreft weer er al wat. Hè? Dus daar paste het natuurlijk beter in. En dan moest ik denken, Rolf, hier in Nederland hebben wij, ondanks alle kritieken die wij wel eens hand hebben, maar hebben we het wel verrekte goed van elkaar qua beheersing van het loosproblematiek. Wat wij in de jaren 80 en 90 die hebben, begint nou pas in Noorwegen. Hè? Nou, we er 35 hebben. Dat hier een isolatie van Wenningen bij Gelieks, dat hier wel lang van elkaar. Dus dat is hier wat dat betreft. Het probleem valt nou wat mooier. Het valt net mooi. Het valt absoluut niet mooi. Nee, want bij Gelieks, omdat wij saboteerd weer met die loosisolatie, is dat materiaal nou verslechterd en moet het nou weer op nijpensioen worden. Maar het mooie is wel, daar kunnen we het nou met Defensie over hebben. Dat we vroeger dreger. Wat we zo in de communicatie zien, maar de grote winst van Defensie is west dit. In 2018 is het geluidsmeetnet kwam. Onder druk van de Tweede Kamer, daarmee het vertrouwelijkheid, het Defensie opjoen. Ja, nou die 16 punten. Ja, die 16 verste meetpunten rondom de basis. Ja. Dus wij kunnen al het lood kunnen we monitoren. We weten precies hoeveel taststellen er vliegen, welk taststel, de vliegpaden. En houden ze zich dan onder regels, ik Defensie? Bloedt het al je binnen die geluidscontouren? Ja. Wij waren eerst wantrouwend, want we dachten het NLR controleert het, Nationaal Lucht- en Ruimtevaartlaboratorium. Dat is niet objectief. Vestzak, broekzak, maar Defensie om zo te zeggen. Dus we denken, het zal wel. Wij willen het zelf controleren. Nou, dat kunnen we nou, maar die geluidsmeetnet, kunnen we dat doen. En het blijkt eigenlijk dat het redelijk klopt. Dus wij hebben, het vertrouwen is wel woon. En nou maar we hier kijken hoe die sorties, de maaie 2200 sorties uitgevoerd worden, oftewel starten en landingen op jaarbasis. Nou, maar dan komt die oefening, Ramstein-Vlek. Dat gaat natuurlijk heel hut. Ja. En dan gaat het verhaal dat ze aast in 11 april, als die Ramstein-Vlek oefening klaar is, dat ze dan al over die 2200 hinnen binnen. Nou, ik denk nog correct net. Nee. Ik denk dat ze ergens tussen de 2000 en 2400 uitkomen. Okay. Nou, 30 taststel binnen, want maar die 40 zullen er droeg in komen, maar die 30 net. Dus er zit nog wel wat rond in. Maar ze hebben ik al vliegen natuurlijk. Ze gaan de rest van het jaar ik nog vliegen. Dus dat had ik in dat ze schermaten om bijvoorbeeld jongens net mee te vliegen. Het commentaar. Dat zelf vanaf Volkel ze dat dwammaten. Volkel het vorige jaar ik bij u op visite was omdat daar de contouren naast vol zitten. Nou maakt dat weer om. Dus er zijn wel slimmigheden die het broek is. Wat ze ik heel goed door is nou straight inlandingen. Net meer dat rondje bij landingen over alle dwarpen. Dat Marsum, Belsum, Bitgemolen, Stiens, dat hij nog een keer het rondje krijgt, Jelsum kwam. Maar dat is dus volop beter. En dat zijn dingen, dat tast de geoefendheid van Defensie totaal net om. Nee. Maar het is wel een gigantische winst voor de burger. Kun je begin april de band wat sliep in Marsum en Kwajum? Ik kreeg een timmerman aan het werk dus. Die zei, Geert, ik ga 2 weken, ik heb een uit van hoesplakje regelen. Ik ga maar mijn baan, ga ik voort. Subsidiëren dat toch Defensie? Ja, dat denkst du dat? Nou, dat is wel vergeten. Nee, dat zou misschien net wat dan eigenlijk? Er komt wel een Defensie is er wel beter in. Hè? Die wil nou ook een leefbaarheidsfonds instellen. Omdat ze zeggen, wij tasten de leefbaarheid in die dorp van Londen. Dan moeten we ook wat zien stellen. Dat is een advies van de GGD, landelijke GGD, om dat te doen. En daar ben ze wel met wanden. Dus misschien in de toekomst wel, waar weet. Nog wat? Nee, wordt nog ergens iets kwijt? Over de vleerbasis? Nou, ik wil heel graag... Justig hebben wij een informatie in hand. En dat vond ik een hartstikke goede informatie op Westeinde. En wat ik daar leerde is dat er altijd nog mensen binnen die denken dat wij antidefensie binnen, dat wij zwaar, dat zij net goed oefenen kunnen, dat zij zich constant verantwoordelijk maken. Dat is wel duidelijk, toch? Dat is net het geval. Wij zijn altijd ziek op en. Constructief. Ja, constructief, balans houden voor ons bij. Laatste punt voor Hajo Bootsma. Nou ja, als je het nou houdt om te vluchten, als je Defensie moet er onder regels houden en om de afspraken die te lezen.
En dat wordt wel degelijk gecontroleerd. Ik heb nog contact gehad met Defensie, want wat is dan de consequentie als je daar dan nog heen gaat? Over die 2200 als je 2200 vluchten, dat is een discutabel aantal. Het gaat om de massa eigenlijk de vleenbasis in een badkuip. En dat die badkuip vol zit, ja, dan volgt er een consequentie. En wat die consequentie is, dat is de vraag. In 2023 mensen door heen gaan, mooi een helikopter. En ja, daar ben ze voor op de vingers stikt. Maar ja, wat dan de straf is, toen hebben ze zeiden van oké, we passen de zaken aan, zwaar je dat net weg gebeurt. Voel je niet meer doen? Op dat site wie het was van voel je niet meer doen. Maar daar onwennen is niks aan. Klopt het. Nee, zeg maar, dit weer wel een hele bijzondere situatie. Van net in toch dat toch een helikopter die loodskantoren overschrijden worden. Zo de baan wie een jelly tussen toch nog dat kan net gebeuren. Uitzonderlijke situatie. Uitzonderlijke situatie. Hoe shot die weekend eruit? Hij apotheker. De nieuwe weekend of de oude weekend? Kom het weekend. Kom het weekend. Wat zit er op een planning? Oh ja, op de but. Op de but, ja. Mooi in de center zitten. En de tuin. En de scoren al maatje, maar een nieuwe tuindeuren. Ja. Heerlijk, mooi plakje. Hij op Bootsma. Wat is dat in het weekend dus? Ja, Bootsma, hij op tekenen. Ja, dat is het dan. Ja, nee, ik heb een opening van een museum van een vriend van mij in Amersfoort. Je hebt een eigen museum? Nou ja, die had een heel soort onderzoek die in het Sovjet-Eerveld het families van soldaten die te lezen. Ja, we zouden eigenlijk bij gewoon een aparte podcast door de Sovjet-Unie opnemen. Wat, hè? Nou, dat zou ik interessant zijn. Het zit er helemaal in. Get verder, hoe zit die weekend eruit? Spannend, want wij krijgen naar je keuken. Die is van een beetje gebracht en die wordt na je week geïnstalleerd. En ik ben heel benieuwd, hebben we nou de juiste kar maken? Past die bij u in huis of net? Nou ja, goed, dus dat wordt een spannende week. Maar verder ik leuk, die 2 informatie hebben we nog te goede in Marsum en in Jelsum-Kwajm. Dus daar zie ik nou uit. Dat vind ik altijd mooi om te jaren. Wat wil de burger, wat zou je de omwenden ervan? Kit Verf, Hajo en Hajo, hartstikke bedankt. Dit weer de Frieske Wieken. En volgende week is er vanzelfs weer een nieuwe Frieske Wieken. Hoi!